3500 motorrieders doorgejoerd mij. Ze rieden net hut, maar een trotsneedsnelheid van tussen de 35 en 40 kilometer kunnen ze ook nog wat om haar heen sjen. En pensioen worden. Voor de camera even het gas erop. En daar zijn de Solexen en orenbrommers. Die rieden als één ploeg. In Haas moet even bijtankt worden. Ik denk dat we hier met een 90, we hebben een 60 zonder Solexen en de rest zijn schakelbrommers. Het gaat hier goed. Die hebben wel meer tegenslagen gewoon en lekker banden direct heel best. Ondanks de regen hebben we er een knappe dij van. Die moet nu naar Dokkum en dan weer naar Ljout. Oké. Dat is, het biedt winter het minst eens, maar het valt voor u op de Solex mee.